Yo, kijkers van IMT, vandaag heb ik een nieuwe aflevering van Rollercoaster Tycoon 3. We zijn weer verder met deze scenario. We gaan even kijken wat ik vandaag kan doen. En ik weet niet of ik goed verstaan, maar ik heb microfooninstellingen iets gewijzigd, dat ik wat minder ruis heb. Hopelijk. Dus ik weet niet hoe ernstig het is. Want ik heb de sluitingdrempel voor achtergrond geluid wat hoger gezet. En voor mijn eigen stem ietsjes lager. Dus hopelijk gaat het nu goed. We moeten al 450 mensen in ons park hebben. En nog 600 mensen totaal in het park. Het totale maand komen van 700 attracties. En die achtbaan hebben we eigenlijk volgens mij al gehaald. Kijk, ja, is goed is wel. Ja. Eerst meer mensen in ons park hebben. Ik heb wat meer geld. Dus we gaan even een paar advertenties weer doen, denk ik. De ingang van het park. Oh, dat is makkelijk. Waardebol voor gratis toegang. Natuurlijk de... Wat? Dat is niet duur. Kale krant. Ik heb niet genoeg geld natuurlijk. Dat zal ook weer eens niet. Ik zal wel eens een keer genoeg geld hebben. Zal ik snel 350 erbij krijgen. Zou uitermate fijn zijn. Come on. Een klein geldbedragje hebben hiervoor. Voor 450 man. Kijk, mensen komen heel langzaam. Gaan ze op meteen komen. Hopelijk brengt ze meteen een beetje geld in het laadje. Daar gaan we natuurlijk voor. Is veel te eng. Ik ga niet zoveel betalen. Oké, dat is nog wat goedkoper. Hier komen ook niet heel veel mensen in. En ze hebben het ook niet echt 100% voor over. Dus laat het iets goedkoper maken. Oké, hun dus wel. Ze hebben het wel nog een lening openstaan. Ja, dacht ik al. Want die heb ik... Die heb ik nog steeds te zien. Glitches. I love them. Helemaal vliegende van die dingen. Kijk, zie je van een berg mensen er komen, jongen. Dan gaan we nog een keer. Woehoe. There we go. Oké, die 450 mensen moet ik even een tijdje vasthouden. Dan ga ik meteen nog misschien ook naar 600 of zo. Come on. Voor de beste toilets. 0 euro. En dan geef dan überhaupt een prijs. Ik zal snel mogelijk die 450 hebben, jongen. En dan één maand volhouden. Eens wat ik eigenlijk wil doen. Gelanceerde vrije val. Die mensen ook gewoon maar binnenkomen. Een klein beetje geld. En... Zo. 350 hebben. Dan heb ik toch weer zo binnen. Kijk, zei ik toch. Ik heb toch zo binnen. Hoe hoog is deze attractie? 68 meter. Dit vind ik hoog zat. En dan gaan we voor een... Wat? Oh, ik heb er nog eentje bij gekocht. Wauw. Beautiful. Maar gaan we telefoon niet random af. Echt zo jammer weer. Weer dit. Ik moet de andere kant op. Ik moet naar deze kant. Alleen dat kan zeker weer niet. Zonder dat ik een heuveltje op moet. Kijk. Doe even iets zo. Nee, dat kan dus ook niet. Wat? Ik heb een ander idee. Ander idee. Gaan we gewoon die kant op. Doen we dit. Wat we dan gaan doen is van... Heb je genoeg geld om dit uit te voeren? Ba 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 ba. Zo, min, helemaal in de min zelfs. Beautiful. Beautiful. Ga ik denk met zo'n bruggetje hier overheen eigenlijk. Ik zit een beetje heel erg hard in de min. Als ik nou deze challenge op de completed heb.
Minimaal 450 mensen en voor 2 maanden zelfs. Dat is ietsjes langer dan ik had gedacht. Ik hoop dat er nu steeds meer mensen bijkomen. Want dan gaat het wel goed. Zet eerst mijn telefoon even opnieuw, want het begint irritant te worden. Ja, die zet nu ook uit. Prachtig. Bellen en appen kunnen ze maar later wel weer. Als het echt belangrijk is, bellen ze voor de huistelefoon. Dat zeg ik altijd. Zeker als je dit mocht doen? Dat heb ik daar nooit gezegd. Waar verliezen we nou ook zoveel geld aan? Dus, voor het eten en drinken. Werknemers salarissen. We maken nog steeds winst. Ik weet alleen niet hoe. Zo, die rente is duur. Holy shit. Heilige spettenpoep nog aan toe, zeg. Woehoe. Rentepercentage zijn gedaald. Weet wat? Woed, woed. We did it, we did it. Woed, woed. Ik had liever wat meer geld gehad, maar oké. Okay. Bezoekers minimaal 600 in het park. Ja, dat wil ik wel, maar ik heb meer geld nodig. Daar doet me veel groter plezier mee. Op het moment. Even een tikje verder omhoog, maar daar heb ik niet genoeg geld voor. Oké, knijt had in de minst daar. Ik moet even geld, ga gewoon geld bijlenen. I don't care. En het toegangsprijs gaat met 15 euro. Ik moet wel. Dus kijk dit nooit af. Doe even zo en zo. Kijk. Nou, bij deze is mooi klaar. Hier, nou ja, ik denk 2 euro. En dan even kijken, doen we de snelheid iets verder omhoog. Nou ja, iets heel veel sneller. Nog iets heel veel meer sneller. Als dit snel genoeg is. Nee, nog steeds niet. Wat? Kijk, hoe hoog komt die? Nee, nog steeds niet. Nu? Nog steeds niet. Nog steeds niet. Bijna? Ja, dat vind ik wel hoog genoeg. Dan mag jij nu open voor 1,50 euro. Dat vind ik echt duur genoeg. En ook je lening zo snel mogelijk afbetaald te hebben. Je moet niet per 500 kunnen lenen. Het zou op zich wel echt heel erg chill zijn geweest. Echt heel erg fijn zelfs. Kijk, deze achtbaan gaat nu voor het eerst... Achtbaan, deze attractie gaat nu voor het eerst een beetje geld opleveren. Maar ik moet 700 dollar of euro uit attractieinkomsten. Ik heb nu 202, zeg maar. Dus dat is niet zo heel veel. Voor loop de loop sta je erg lang in de rij. Ja, daar kan ik helaas ook niet heel veel aan veranderen. Dan moet je een andere attractie nemen. Als ik eerst wat meer geld zou hebben, dan kan ik die lening afbetalen. Die lening afbetaald heb, dan kan ik dus meer inkomsten krijgen. Zodra ik dus meer inkomsten heb, is echt wel zijn geld waard. Even wat duurder. Wat denken mensen hierover? Ja, dat is heel erg verschillend. Kijk, ik maak nog steeds winst. Die lening maar af kan betalen, daar ben ik altijd zo'n heel eind. Ja, 284, oké. Okay. Gaat de goede richting op. Kijk, je ziet gewoon het geld binnenstromen. Voornamelijk aan verkoop eten en drinken haal ik heel veel binnen. Gewoon bijna 1000 euro, vorige maand. Nou, als ik dat dan verder omhoog kan krijgen. Even kijken. Toegangs...
Wat er gewoon ook niemand nieuw mijn park binnen. Tussen naar 10 euro. Maar mensen komen schijnbaar toch anders niet. Mijn parkwaardering te laag voor. Afval en braaksels. Begint weer op te lopen. Nee. Gaan we weer? Daar gaan we weer, jongens. Met afval en braaksel problemen. Ik ben even op zoek naar braaksel. Ik kom mijn herinnering omhoog van vorige episode. Als jullie dat meegekregen hebben. Maar kijk maar eventjes. Kom op, die lening. Geld even iets omhoog en die lening omlaag. Ja, lening omlaag. Woehoe. Scheelt weer een klein beetje geld. Oké, even kijken. Waar ligt nou een hele berg braaksel? Daar is de wc. Waar zijn de schoonmakers? Kijken. Wat voor pad heb jij? Oh, kijk. Ben ik gewoon een goeie. Dat is ook best wel fijn. En dan, ja, mag je nog een beetje afval op gaan ruimen. Je hebt wel extra klusjesmannen aannemen. Dus jij gewoon letterlijk alleen maar gaat schoonmaken en opruimen. Dat is het enige wat je maar mag doen. Ja, en hier komt gewoon echt helemaal niemand. En daar een paar kleine mensjes. Ja, gaan we zo doen. Die parkwaardering moet weer omhoog. Dat is het minste wat nodig is. Oké, dan gaat dus wel weer openlijk. Dan krijgt hij een goede kant op. Even kijken. Hierboven is ook iemand aan het schoonmaken. Oké, daar maakt iemand schoon. SpongeBob. Je begint rekening schoon te maken. Ik krijg zoveel mensen keihard kotsen. Hier is het smerig, jongen. Holy shit. Ah, het gaat dan verder omlaag. Van 181 naar 180. Als het echt 181 was. Dus het gaat al wel iets de goede kant op. Maar het moet verder de goede kant op gaan. Hier achter nog wel een beetje misgaat. Vooral hier. Kijk, hier veegt ook alweer iemand. 192? Dat is verder omlaag. Dat is niet helemaal de bedoeling. Waar is het dan zo oranzig? Hier is het gewoon zo oranzig. But why? Letterlijk hier nog meer prullenbakken neerzetten. Nou, wel weer beter. 164. Oké, dan gaat het weer verder omhoog. Even weer. Kijk, hier nog bij. Campagnes. Laten we dit even doen. Landelijke krant. 1 weekje. Die dubbel was gewoon weer terug, maar... I needed that money. Oké, ik ga even upgraden weer. Gewoon net zo'n tycoon. Kom, we gaan alles upgraden. Upgrade tycoon. Oh, die ding kan ook smerig worden. Wat? Totaal geen rekening mee gehouden. Min 40. Dus daar hou je altijd wel iets in de min. Daar kun je gewoon niks aan doen. Dat mensen gewoon zo smerig en ranzig zijn. Bleh. Ja. Waar kotsen ze dan? Hier bovenop of zo? Hier zie ik nog wat liggen. Hier zie ik wat liggen. Maar in ieder geval is het alweer min 28. Dus ik ben redelijk tevreden nu. Daarmee. Laten we zo'n attractie bouwen. Waar zullen we dat eens gaan doen?
Hier lijkt me wel mooi. Kan ik mooi hier de ingang bouwen en hier de uitgang. Testen. Aanslingeren de meuk. Voor 2 euro vind ik wel een mooi bedrag. Wat verwacht je anders van zo'n attractie? Hallo? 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 Ga jij het nog doen? We gaan hem gewoon opengooien, het is gewoon geglitst is. Andere attractie. Attracties heel dicht bij elkaar bouwen. Ik was zeg maar even handig. Deze is helemaal dus geglitst. Jammer weer dit. Maar ik wil zo snel mogelijk wat geld ontvangen. En, en met dat geld dat ik zo weer ontvang, ga ik dus weer nieuwe advertenties inkopen en al dat soort dingen. En ik moet deze zien te halen. Bezoekers in het park, 600. Dat wordt denk ik mijn grootste uitdaging. Maar vaak ook meer attracties bij, maar komen ook meer mensen. Ja, we deze meteen even hier neerdumpen. We zijn nu toch bezig. 2 euro. Is toch niet duur. Je hebt niet genoeg geld om deze operatie uit te voeren. Maar nu wel. En openen die meuk. Als het nou richting de 400 zal gaan, zal heel erg fijn zijn. Kijk, van hier komen weer mensen binnen. En je ziet gewoon. Behoorlijk wat meer geld erbij. Dat is precies wat ik eigenlijk moet hebben. Kijk, zo meteen zou het zoiets weer heel hard moeten gaan. Want hier heb ik geld uitgegeven aan advertenties. En zoals je ziet, winkelvoorraad gaat hier goed. Winkelvoorraad was hier wel heel laag. Oké. Als je ziet, nu heb ik dus een advertentie gemaakt. Als je gewoon mijn game al begint te laggen. Puur op de hoeveelheid mensen wat erbij komen. Campagne beëindigd. Oké, dan gewoon landelijke campagne. Meerdere weken. Ja, landelijke krant. En daar gaan we dan. Een glijbaantje. Vind ik heel mooi bij passen. De hele game begint gewoon helemaal te glitchen, jongen. Niet normaal en ook niet grappig. Oh, ik moet die serieus het land... Ik mag het land niet aanpassen. Wat is dat dan weer voor een onzin? Dan pomp ik dat ding toch daar neer? Wat mag het mij dan verrekken? Nou, voor een eurotje glijden. Of voor 50 cent vind ik wel een mooi prijsje. Dus hoe lang moet ik die 600 bezoekers vasthouden? 3 maanden? Ik wil echt zo, liefst nu zoveel mogelijk mensen in mijn park. En hoe meer mensen, hoe meer geld ik heb. Hoe meer geld ik krijg. Kijk, even kijken. Attractie kijken. 600. Ik kan net geen 700 halen. Maar als ik de 700 kan halen, ben ik echt heel erg happy. En die 600 kan volhouden. Nou, dan moet toch redelijk een goede kant op gaan. Dat is ook 124. Wat dit tempo gaat, dan heb ik het gehaald. Laten we een circus hier bouwen. Oh, je hebt nu genoeg geld. Oh, het kost 500, jezus. Dus ik iets meer geld had. Ah, 270 al. Wij gaan ze nog halen deze aflevering. Want bezoekers ga ik ook wel vast. Dat is geen probleem. En het geld uit attracties misschien... Kan ik deze maand halen? Want ik zit al over de helft. En dit is ook over de helft. Maar zit redelijk op koers. Dan moet nog 200. Monteur 1 is lui. Oké, dat kan. Oh, ik heb het nu ontslagen. Dat is op zich ook niet handig. Even upgraden. Dat zijn een tikje sneller. Nog een monteur erbij gooien.
Denk alleen nog maar iets sneller. Hop. Hop. Nieuwe reclamecampagne. Maar dit geld ik er niet voor. Nevermind. Kijk. Nog financiën. 801. Ik heb weer iets gehaald. Als ik deze maand nu die 600 volhoud, heb ik hem gehaald. Maar daarvoor zou ik wel heel graag een nieuwe campagne eigenlijk willen starten. En als ik die nieuwe campagne heb... Oh, daar gaat hij goed. Nou, ga ik het wel volhouden. En moet je nagaan, nou op een gegeven moment gewoon bijna helemaal failliet waren. En dat ik het nu gewoon weer helemaal opgebouwd heb. I love it. Eens even zien. Gaan er veel mensen weg? Nee, ook niet. Nou, dit is wel echt wel een win-win situatie. Nieuwe uitvinding. Een muur. Welkom in de prehistorie, die hadden ze ook al muren. Alleen die muren waren niet zo vlak als die van ons. Maar ze hadden wel muren. Goed, dus is hier nu ieder moment gehaald. Bezoekersaantallen, kan ik dat hier zien? Bezoekers. Ja, want hier heb ik de 600 geraakt. Nou, ik had het makkelijkst gehaald op dit moment. Wow, gehaald. Kijk, ik heb alles gehaald. Dus we gaan weer terug en opslaan. Gewoon hetzelfde episode. I don't care. En dan gaan we volgende aflevering verder met Pistolenpaaltje. Ook een creatieve naam. Maar in ieder geval, laat een like achter, je niet te abonneren. Tot de volgende keer. Doeg!